Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog India-Pakistan, want die is actueel. Ieder moment kan die gaan uitbreken, want India bereidt zich voor op een aanval. Wat is er de afgelopen dagen gebeurd? Nou, als eerste is er een aanslag geweest in Kashmir. Daar zijn, ik dacht, 27 mensen omgekomen, waarvan 26 mensen uit India, toeristen die daar waren. Op dat moment heeft India gezegd: degenen die dat hebben gedaan, die worden gesteund door Pakistan. Dit pikken we niet langer. En vervolgens heeft India aangegeven dat een verdrag over de rivieren, dat nu suspended is. Ze hebben het stopgezet. Dat verdrag zegt dat India een bepaald deel van het water uit de rivieren eruit mag halen, maar dat ze ook een bepaald deel naar Pakistan moeten doen stromen. India heeft nu gezegd van, oh, wij sluiten die dammen en wij houden nu het water helemaal zelf. Nou, dat is dus een overtreding van dat verdrag. En Pakistan heeft al gezegd, ja, als je dat doet, dan is het oorlog, want dat water is voor ons essentieel. Geen water, geen leven. Dus dat is een zaak, dat moet je gewoon pertinent niet doen. Je krijgt oorlog. Nou, die oorlog wil India. En wat ze hebben gedaan is dat ze de sluizen vannacht open hebben gezet. Dus ze hebben eerst een paar dagen water zitten vasthouden. En toen ineens al die sluizen weer opengezet, waardoor er een vloedgolf richting Pakistan is gegaan. Nou, dat is al een eerste ramp natuurlijk voor Pakistan. Geen goede zaak, maar het ziet er ook naar uit dat er nu een aanval van India op Pakistan komt. En dan is even de vraag, wordt dat een landaanval of is het alleen maar de luchtmacht en raketten en drones die dat allemaal gaan doen? Dat weten we nog niet. Dat is even het afwachten. Maar het ziet er nu wel naar uit dat India die aanval gaat doen. India is hier de agressieve partij die oorlog pertinent wil. En dan neemt India wel een risico mee, want India is afhankelijk van Rusland voor de munitie. Want ze hebben namelijk Russische wapens. En Rusland is zelf niet eens in staat om haar munitie die ze nodig hebben in Oekraïne te produceren. Want Rusland gebruikt nu vooral Noord-Koreaanse munitie. Dus dat is echt een risico wat India neemt. Zou de oorlog met Pakistan meer zijn dan een schermutseling? Zou het echt een oorlog worden zoals ook die driedaagse veldtocht van Poetin ineens een meer dan 3 jaar lang durende oorlog werd? Ja, dan heeft India een probleem, want dan missen ze dus in feite de aanvoer van nieuw materieel en de munitie voor hun wapens. Dus dat risico nemen ze. Aan de andere kant, Pakistan is hier de onderliggende partij. Want weliswaar hebben die Amerikaanse wapens, maar hoe goed kan je Amerika op dit moment nog vertrouwen? Zeker als je een moslimland bent. En ja, dat is dus ook voor Pakistan nu een heel zwak moment, want ze hebben die Amerikaanse wapens, maar krijgen ze nog wel, als ze dat willen bestellen, aanvullingen en munitie vanuit de Verenigde Staten, zelfs als ze ervoor willen betalen. Ja, dat is onder Trump natuurlijk enorm de vraag. Dus beide landen staan er zwak voor. India heeft naar Oekraïne aangegeven van, ja joh, leuk dat jullie aangevallen worden door Rusland, maar dat is niet onze zaak. Wij blijven gewoon met Rusland zaken doen. Dat hebben alle andere landen ook gezien, dat India er zo in stond. Van ja, boeit me niet. Die oorlog daar, wij hebben geen standpunt erin en wij hebben ook geen moreel kompas daarin, dus wij blijven gewoon zaken met Rusland doen. Nou, gaat het nu zometeen mis met India, dan heb je kans dat India dezelfde respons krijgt van andere landen, want India is hier de agressieve partij. En weliswaar is een aanslag geweest, maar ja, de vraag: is die aanslag door die organisatie gedaan en is die organisatie daarvoor toe aangezet door Pakistan? Dat zijn allemaal vragen die in de lucht hangen. En ja, daar is natuurlijk een punt, is dat zo? Is dat de schuld van Pakistan dat daar een aanslag is gedaan? Dat weten we niet. En ja, om daar nu een enorme oorlog voor te beginnen. Ja, goed, Israël deed het ook, maar die aanslag was wel even iets meer impact dan wat er nu is gebeurd. En aanslagen zijn schering en inslag in zowel India als Pakistan. Als we kijken naar de hoeveelheid aanslagen die Pakistan de afgelopen 50 jaar te verwerken heeft gehad, dan kan India nog wel een flink lijstje verwachten als ze op hetzelfde niveau moet komen. Maar ook India heeft de nodige aanslagen al gehad. Die landen zijn gewoon in een oorlog verwikkeld zonder dat er openlijk strijd is. Dus in die zin, daar doen ze elkaar iedere keer wat zaken aan.
En dit sluimert en sluimert. En India heeft nu een zeer nationalistische premier en die wil heel graag even goed laten zien dat die Pakistan de baas is. En de vraag is of dat zo is. En India heeft ook al een grensprobleem met China aan de andere kant van het land. Dus ja, je moet je afvragen, is India wel in staat om al die schermutselingen, zullen we het nu nog even noemen, om die te kunnen blijven voeren, terwijl hun grootste bondgenoot Rusland in feite zelf ook al bezig is. Dus ja, ik vind het geen slimme zet van ze. Maar ja, dat is natuurlijk het feit van die pure nationalisten. Die willen heel graag eventjes zichzelf op de borst kloppen. Dan is dus de vraag, is dit de bedoeling dat een echte oorlog wordt? Wat is dan het doel van die oorlog? Dat is totaal onduidelijk. Ja, dat is geen goede zet om dan een oorlog in te gaan. Als je een oorlog ingaat, dan is het veel beter om precies aan te geven, ook naar je soldaten, hiervoor doen we het. Nou, India kan dat niet. Ja, het is wraak voor een aanslag. Ja, waar houdt dat dan in? Wanneer houdt het dan op? Wanneer is de aanslag dan gewroken? Het feit dat je die sluizen hebt opengezet, die dammen, en dat nu dus een enorme vloedgolf richting Pakistan gaat, dat kan meer leed en doden hebben veroorzaakt. Ik weet niet of het zo is, maar dat kan meer hebben veroorzaakt dan die hele aanslag in India. Ja, is het dan al niet over? Hè? Waarom zou je dan nog meer gaan doen? Nou, het ziet er echt naar uit dat er nog veel meer komt. En dat het eigenlijk, ik denk binnen 24 uur, duidelijkheid is wat dat dan gaat worden. En ja, dat zullen we dus moeten afwachten. En helaas heb ik daar geen beter nieuws over. Dankjewel voor het kijken. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Vond je de video oké? Geef een duim. Heb je verder nog geen nieuwsbrief van Beursbox? Ga dan naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe. Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor, Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan.